Mijn naam is Ilse van Meek. Samen met mijn man sinds 15 jaar hier supermarktondernemer in het Noord-Limburgse Panningen. We hebben een team van 200 mensen, ongeveer 15 mensen. Die zijn ooit begonnen met afstand tot de arbeidsmarkt, maar hebben hier nu een betaalde job. Ik ben vanuit een traject vanuit PSW gekomen. In eerste instantie was dat een stageplek. En uiteindelijk is het eruit gegroeid dat een werkplek volledig ook een contract kreeg. En daarbij ook een opleiding daarbij ging doen. Heel mooi, want het was, ja, toen ik hier begon was het natuurlijk niet te bedenken dat dat zo makkelijk en zo snel ook zou gaan. We blijven eigenlijk inzetten op ontwikkeling, waar het kan ook met opleiding. Samen met gemeente Peel en Maas en samen met de jobcoaches vormen we een samenwerkingsverband. Wat we hier bij de Jumbo Panningen het verschil maken, denk ik, in die samenwerking is dat wij vanuit de gemeente alle ruimte krijgen om ons hier in te zetten. Dus dat betekent dat we niet per kandidaat aan de slag zijn, maar voor een heel groot aantal kandidaten. We hebben het traditionele hier echt losgelaten. De mensen die hier op de werkvloer zich ontwikkelen, krijgen steun van hun eigen collega's. En daar waar het wat moeilijker is, dan pas vliegt die jobcoach in. De begeleiding die geven we vorm met Harry's. Nou, een Harry is een collega die ook werkt op dezelfde afdeling. Die daarnaast ook een coachende rol krijgt. Die Harry wordt weer gecoacht door ons. Dus wij coachen de kandidaat en de Harry in het hele proces. En wat maakt dat die Harry steeds meer die rol van die coach op die werkvloer over kan nemen? Ik heb nu zelf geen Harry meer, maar ik ga wel zelf ook de opleiding tot Harry volgen. Ik hoop dat het andere werkgevers uitnodigt om eens te komen kijken of in ieder geval te proberen met deze doelgroep aan de slag te gaan.